De bewoners in de directe omjouwing van het Abel Lenstra-stadion op het Jereveen binnen slim skrokken van de laatste plannen van de gemeente. Die wil met stiepen van de provincie op deze locatie bij de Sneldiekdel een gloednijd Tialf bouwen met een kostenplaatsje van 100 miljoen euro. Maar nevens de bewoners zal dat daar samen verkeersdruk te leiden dat net alleen haar wengenot, maar ook de veiligens in gevaar komt. Toen wij hier kwamen, weer het een prachtig mooi dikje en je kon je mooi rustig zitten op het balkonnetje. Nou is het zo, wanneer de wedstrijden hier binnen, dan is het een constante stroom van verkeer. Nou, als er nou op een gegeven moment er is, een calamiteit, hier ben je alle je mensen. Wanneer er een hartinfarct krijgt of weet ik het wat, of er komt brand, nou dan hebben we hier een grote ramp. We kunnen hier gewoon net bijkomen. Ambulances of de brandwacht kunnen net registreren. Nee, de ambulances die er normaal met 60, 70 troflingen en heger, ik bedoel, die kennen dan helemaal net met terug. Boven dat houdt de gemeente de nevens de bewoners er geen rekken mee dat bij nijbouw van Tialf alle parkeerplakken op deze locatie verdwijnen moeten. Alleen nog al voor de dokterswacht die hier haar praktijk had een groot probleem. En daar komen dus gemiddeld zo'n 400 mensen, dus, en plus de apotheker dan inclusief dus, maar die komen daar dus op bezoek. Er moet dus een oplossing voor voeren worden en dat had de gemeente nog net in. Nee, het is zelfs zo dat bij de eerste bijeenkomsten die er geweest zijn, dat men de eerste rekening houdt met het feit dat de dokterswacht hier weer. De bewoners je net alleen nog in haar protest. Het plaatselijk belang Oranje Woord had hem tjin de laatste plannen op een jaar. Retreat-evenementen en voetbalwedstrijden zullen voor zulke grote verkeersopstoppingen zorgen dat het dorp isoleren rekt. Gemeentelijke voorstellen om de directe onriedroutes vanuit het dorp terug naar je paralleldieken bij de Sneldiekdel te vervangen, worden voortlaken. Het is toch weer een steek om. En iedereen uit Zwartewoord moet daar ik wel langs. Ik zou eerst nog wel eens betere plannen zien willen voordat ik zeg van ja, dat ligt me wel wat. Voor eerst hadden protesten nog geen gehoor kregen bij de gemeente. Wil die liek net luisteren, dan stappen de bewoners naar de rechter. We zijn zonder meer van plan terug te gaan tot de Raad van State. En dan zal het 2015 dus wel net helpen om het stadion hier deel te zetten.